Hoi, ik ben Anna Koopman. Ik kom uit Heerlen van de school Wereldwijs. En ik ga jullie wat laten horen uit het boek De Vraag voor Knor. Ik heb dit boek gekozen omdat ik het zelf een heel grappig boek vind en een boek met veel humor. Het is geschreven door Tostamente. Maar waar gaat het boek nou eigenlijk over? Dat laat ik jullie nu horen. Worstjes groeien niet aan een boom of ergens onder de grond. Worstjes worden gemaakt van varkens. Dat is nou eenmaal zo. Dit boek gaat over kampioensworstjes. Het gaat ook over een vergeten opa, die een gemene slager is. Het lieve varkentje Knor en de worstwedstrijd van de eeuw, die opa moet winnen. Hij moet en zal koning worst worden. Met hulp van Knor, als worst. Maar dat laat Knor natuurlijk niet gebeuren en hij neemt wraak. Samen met zijn baasje Bette Babs, de wraak voor Knor. Knor hield zijn hoofd schuin en liet een rotje. Een rotje! Bette Babs schrok. Opa draaide zich met een ruk om. Zijn ogen werden groot, alsof hij een spook zag. Maar dat kan niet. Dat is Knor. Wat zit er in die worstjes? Riep hij. Poep van Knor, zei Bette Babs. Met kruiden, zei Tijn. Opa werd bleek. Dat kan niet! Hij draaide zich om en vloog naar de tafel van de juryleden. Die hadden allemaal net een worstje aan hun vork geprikt. Nee, stop, niet proeven! Gilde opa. Wilt u gaan zitten? Zei een dikke meneer aan de tafel streng. Het was de voorzitter van de jury en hij wees verstoord met zijn worstje naar opa. Maar ik ben slager Tuitjes. Die worstjes zijn van mij. Ik doe niet meer mee. Dat is tegen de regels, zei de meneer. Klaar voor de start. Proeven maar. En toen stopten alle juryleden hun worstjes in hun mond. Opa greep naar zijn hoofd en keek vol afschuw naar het dikke gezicht van de voorzitter. Iedereen keek naar zijn gezicht. De meneer deed zijn ogen dicht en begon te kauwen. Plotseling gingen zijn ogen weer open. Zijn hoofd werd rood en toen paars. Ineens ging zijn mond open en een dikke straal halve malen worst vloog door de lucht en landde midden op opa's nette pak. Gadverdamme, riep de meneer, heel erg niet deftig. Hij greep naar zijn keel en met een benauwd gezicht kotste hij de andere worstjes die hij al had opgegeten over de tafel. Auw, schreeuwde de mevrouw die naast hem zat. Vol afschuw haalde ze een kattenbakkoerel uit haar mond. Mijn tand, gilde ze. Nog 3 juryleden begonnen te koekhalzen en daarna tot ze iedereen net zo lang over de witte tafel, tot hij bedolven was onder een druipende bruine smurrie vol velletjes. Plotseling klonken er een paar plofjes. Bette Babs draaide zich om. Iedereen draaide zich om. En wat ze toen zagen? Pang! Pang! Met vrolijke knalletjes ontploften al opa's worstjes op de barbecues. Sommigen sprongen wel 3 meter hoog de lucht in. Anderen schoten alle kanten op. Een paar worstjes vielen in het vuur en begonnen sissend te roken. Een afschuwelijke stank trok over het veld. Mensen begonnen te rennen, te schreeuwen. Er viel een barbecue om en er ontstond een brandje. Meteen brak er paniek uit. Gillend vlogen de mensen alle kanten op en gooiden hun haast nog 2 barbecues om. Bette Babs bleef ongelovig staan. Wat een ramp, mompelde papa en mama. Wat een troep, fluisterde Bette Babs. Wat een afgang, ging de Tijn. Geweldig, giechelde tante Christine. Opa stond nog steeds als versteend naar de jury te kijken. De dikke meneer was eindelijk klaar met overgeven. Hij keek op en zag hem staan. Sidderend van woede bracht hij een bruine vinger omhoog en wees naar hem. Hij deed zijn mond open en piepte. Verdwijn, verdwijn, verdwijn. Toen viel hij voorover. Ik word vegetarisch, streunde hij.
Ik heb het boek Spanning rond een oud kasteel gekozen, omdat ik het heel leuk boek vond en dat het heel spannend is. Ik vond het leuk omdat het veel avontuur beleeft. Het boek is geschreven door Jan van Dol en de hoofdpersonen zijn Daan en Femke. Ik laat je nu horen waar het over gaat. Fem, kijk eens, wat een rommel! Femke slaat haar handen voor haar mond. Ingebroken? Ja, zegt Daan. De computer is weg, roept Femke. En het schilderij. Kijk, Daan. Het schilderij van Ratchi hangt er niet meer. Wie zijn de boeven met de fijne neus voor kunst? De politie gaat het uitzoeken. Ondertussen maken Daan en Femke tochtjes in de buurt. Samen met Ricardo en Tirza. Ongemerkt komen zij de dieven op het spoor. Maar wie vangt nu eigenlijk wie? Tot op de draad versleten stappen ze aan het eind van de middag weer op de boot. Vincent start meteen de motor en vaart dezelfde weg terug. Alleen nu gaan ze stroomopwaarts en dat vraagt meer energie van de motor. En het duurt langer, maar Vincent blijft enthousiast vertellen over alles wat ze tegenkomen. Tirza en Femke zitten bij hen op de voorplecht. Daan en Ricardo staan en zitten veel bij Vincent in de buurt, bij het stuurwiel en het instrumentenpaneel. Na een paar uur varen gaat Vincent telefoon. Hij ligt voor hem op het dashboard. Ho, er gebeurt wat, zegt hij. Snel staat hij zijn telefoon aan op het scherm. Er is bezoek in mijn kasteel. Hij kijkt om zich heen of er schepen zijn. En vaart dan aan de kant. Snel gooit hij een kabel om een meerpaal en schakelt de motor uit. Zo, nu heb ik mijn handen vrij. Kijk mee. Dit zag ik dus ook toen jullie mij de eerste keer een bezoek kwamen brengen. Toen ben ik naar jullie toegekomen. Maar deze bezoeker ga ik anders behandelen. Let op. Femke en Tirza komen er ook bij. Is er iets? Vraagt Femke. Sst, zegt Daan. Er is iemand in het kasteel. Kan hij ons horen dan? Nee, sst, stil. Kijk nou maar. Op het scherm zien ze ergens in het kasteel een man staan. Hij heeft een capuchon over zijn hoofd getrokken en kijkt rond. Hij is al een paar camera's gepasseerd, zegt Vincent. Behoedzaam gaat de man een kamer binnen. Meteen neemt de andere camera het beeld over. Dit is de kamer waar mijn schilderijen staan en hangen, legt Vincent uit. Het is de kamer waar geen daglicht komt. Maar de camera heeft hem goed in beeld. Zien jullie het? De man staat veel voor een van de schilderijen, die aan de muur hangt. Van onder zijn jas haalt hij een linnenzak tevoorschijn. Kijk, hij heeft belangstelling voor een schilderij. Zie je? Zegt Vincent. Hij is goed voorbereid en hij heeft verstand van schilderijen. Hij kiest de duurste uit. Moeten wij niet heen? Vraagt Femke. Of de politie bellen? Vincent kijkt gespannen. Nee, dit is de eerste keer dat ik alles kan testen. Let op. Als de man zijn hand uitsteekt naar het schilderij, doet Vincent iets in op zijn telefoon. Dan houdt hij hem bij zijn mond. Pas op, klinkt zijn stem door de donkere ruimte. Er zou wel eens stroom op kunnen staan. Meteen knetteren er een paar vonken van de lijst. De inbreker schrikt zich wild. Hij kijkt om zich heen. Waar komt die stem vandaan? Ja, goed zo, zegt Vincent. Kijk deze kant maar op. Ja, dankjewel. Ik heb een foto van je gemaakt. Doe je capuchon maar af. Het heeft geen zin meer. Daan krijgt een kleur. Het bloed stijgt naar zijn hoofd. Hij kent dat gezicht. Wie is die man? Met een ruk trekt de inbreker zijn capuchon helemaal over zijn hoofd. Door een spleetje kijkt hij hoe hij weg kan komen. Ho, klinkt dan de stem van Vincent weer door de kamer. Je gaat de verkeerde kant op. Pas op, stroom. En vlak voor de voeten van de man dansen vonken over de vloer. Stokstijf blijft de inbreker staan. De andere kant op, klinkt de stem van Vincent. Behoedzaam draait de duistere figuur zich om en zet een stap in de andere richting. Maar nu ook zijn daar allemaal vonken. De man weet zich geen raad meer. Hij draait zich om en om. Ricardo kan zijn lachen niet meer inhouden. Hij schatert het uit. Maar ook dat geluid wordt rechtstreeks de kamer ingezonden. Zijn lach klatert door de donkere ruimte. Ook de anderen schieten nu in de lach. En meteen is de kamer vol met de geluid van lachende kinderen. Hallo allemaal,
Ik ben Merthe Haas, ik ben 10 jaar. Ik zit in groep 7 van de Spreng in Heerde. Ik ga jullie voorlezen uit Operatie Zeer Ernstige Ramp. Het is geschreven door Tosca Mente en de tekeningen uit dit boek zijn van Ellie Hees van Goor. Ik heb dit boek gekozen omdat ik het een heel grappig en spannend boek vind en bij het lezen zat ik snel in het verhaal. Dit boek gaat over een ramp, een zeer ernstige ramp. Het gaat over juffrouw Van der Toon, zij is erg wanhopig. Over Niels, de goedzak, Nona de held, Sam de pestkop en zijn rat Hercules. Sam pest de hele klas en Nona en Niels willen hem terugpakken. Op een dag heeft Sam zijn rat Hercules per ongeluk in de wasmachine gestopt. Hiermee kunnen Nona en Niels hem mooi terugpakken. Ze schrijven een brief en doen alsof Hercules deze heeft geschreven. Sam, vetenklep, je hebt me vermoord in de wasmachine. Het was verschrikkelijk. Daarom moet jij iets terug doen. Jij moet mij het liefste geven wat je hebt. Dat is een hele week voorraad krentenbrood met roomboter en pindakaas. Helemaal voor mij alleen. Daarna moet je beloven dat je nooit meer krentenbrood eet. En als ik zin heb, laat ik je daarna met rust. En als je niet komt, zal ik je weten te vinden. En dan zal je wensen dat je nooit geboren was. Kom vrijdagmiddag om 2:30 naar school. Kom door het keukenraampje aan de achterkant. Aan het eind van de gang is een trap. Aan het eind van de trap is de zolder. Daar wacht ik op je. Neem het krentenbrood mee. Zorg dat je er bent en kom alleen. Dit is je enige kans. De geest van Hercules. Toen ze klaar was, las ze hem nog een keer hardop voor. Het is wel een lange brief, zei ze. Volgens mij is het goed, zei ze. Volgens mij, hij zuchtte. Als Hercules nou maar niet terug is bij Sam. Ik moet er steeds aan denken dat Sam die brief leest, terwijl Hercules vanuit zijn hemdzak vrolijk meeleest. Hou op, zei Nona. En wat er dan gebeurt? Niels rilde. Hou op, ik wil niet meer horen. Ze verfrommelde het briefje tot een prop, vouwde hem weer open en maakte er een rolletje van. Ondertussen bleef Niels maar zuchten. Waar moest je ook naast mij gaan zitten? Kreunde hij. En waarom moest jij mij nou zo leuk vinden? Grinnikte Nona. Ze trok Niels overeind. Kom mee, we gaan naar mijn huis. Even later renden ze achter elkaar over de brug. Hallo, riep Floor. Hebben jullie haast? Jullie gaan zeker snel naar die rat, zei Theodor. Wanneer komen jullie met hem langs? Wij willen altijd helpen, hoor. Dat hoeft niet meer, zei Nona. Hij is weg, ontsnapt. Ontsnapt? Floor sloeg zijn hand voor zijn mond. Waarheen? Dat weten we niet. Hij is gewoon weg. Daarom moeten we iets anders verzinnen en daarom hebben we haast. Nou, tot later. Ja, dag, zei Niels. Samen rennen ze verder. Nona en Niels gingen achter het muurtje bij Nona's huis zitten. Ik doe het, zei Niels toer. Nona keek opzij. Niels was bang, dat wist ze. Ik doe het, zei Niels nog een keer. Nu zonder te stotteren. Hij keek langs het muurtje en wachtte even. Ineens stond hij op en rende naar de overkant. Vlug stak hij het rolletje papier in het grafhoofdje onder Sams raam. En rende weer terug. Hijgend plofte hij naast Nona neer. Hallo, ik ben Fien, ik kom van de Horsthoek en ik lees vol uit de Giezelbus 3 van Paul van Loon. Het gaat over een schrijver die moet een secretaresse hebben om alle telefoontjes en lezerspost te beantwoorden, omdat hij er zelf geen tijd voor heeft en anders zou zijn boek De Giezeltrein niet snel genoeg afkomen. Uiteindelijk heeft hij een krantenartikel in de krant gezet en er is één iemand op gereageerd. Dat is Marieke. Nu ga ik voorlezen. De volgende dagen staat Marieke steeds om 1:00 's middags voor de deur. Ze wenst Nol goedemiddag en gaat meteen aan het werk. Nol kruipt achter de computer en gaat verder met zijn boek. Het vlot lekker. Elke dag komen er minstens 10 pagina's bij.
Soms is er in het kantoor urenlang alleen maar het geratel van de toetsen en het zachte geluid van pen op papier te horen. Marieke stoort hem nooit. Ze beantwoordt de brieven, zet koffie voor Nol en zorgt dat hij niet gestoord wordt door de telefoontjes. Die handelt zij allemaal snel en vakkundig af, zonder dat Nol er iets van merkt. Blijkbaar is ze dol op overwerk, want ze blijft vaak tot 's avonds 22:00. Wat schrijf je eigenlijk aan de kinderen? Vraagt Nol als hij een poosje naar Marieke zit te kijken. Ijverig pent ze brief na brief. Ze lijkt onvermoeibaar. Oh, gewoon iets wat leuk voor ze is, antwoordt Marieke. De meesten willen weten wanneer uw nieuwe boek uitkomt en dat soort dingen. Dat zet ik in de brief en zet ik uw handtekening eronder met de stempel die u heeft laten maken. Met een dreun stempelt ze Nol's handtekening onder een briefje dat ze zojuist af heeft. Mag ik eens lezen? Vraagt Nol. Ik ben benieuwd wat ik allemaal aan mijn fans schrijf. Natuurlijk, meneer. Marieke schuift de brief naar hem toe. Zwijgend leest Nol de brief. Alles wat erin moet staan, staat erin. Heel goed, Marieke. Ik zou hem zelf geschreven kunnen hebben. Maar wat betekenen die regels onderaan? Daar staat, beste Giezelfan, omdat jij dol bent op Giezelboeken, houd jij vast van monsters. Misschien zou je zelf wel eens een monster willen zijn. Dat kan. Als je hardop de volgende monsterspreuk leest, verander je in een monster. Dat wordt dolle pret. Nol kijkt fronsend naar Marieke en dan leest hij hardop. Alle duivels, groot en klein, ik wil graag een monster zijn. Nol kijkt weer naar Marieke en begint hard te lachen. Jammer, het werkt niet, Marieke. Ik ben geen monster. Marieke geeft Nol een knipoog. Nou ja, het werkt natuurlijk alleen bij kinderen, meneer Nol. Die geloven dat soort dingen. Grinnikend schrijft Nol de brief terug naar Marieke. Ik vind het prachtig gevonden, Marieke. Dit zijn precies de grapjes die Giezelfans willen lezen. Nog na grinnikend gaat Nol weer aan de slag op zijn computer. Al gauw zit hij helemaal in het verhaal. Zijn vingers ratelen over het toetsenbord. Na een paar uur rekt hij zich gapend uit. Buiten is het alweer donker en Marieke is naar huis. Nol geniet een poosje van de stilte in het kantoor. In zijn hoofd klinkt het geratel van de toetsen nog na. Hij gaapt opnieuw en kijkt door het raam naar buiten. Zijn mond blijft openstaan en hij valt bijna achterover van schrik. Er zit iets achter het raam. Een gezicht dat naar hem kijkt. Heel even maar, en dan is het weer weg. Nu is het weer donker achter het glas. Wat was dat nou? Vraagt Nol zich hardop af. Hij voelt hoe zijn hart bonkt. In gedachten ziet hij het bleke gezicht nog duidelijk voor zich. Een klein, rond gezicht. Als een bleke ballon met boze ogen. Een platte neus en een brede mond vol kleine scherpe tandjes. Het afschuwelijkste gezicht wat hij ooit gezien heeft. Ik ben Rosalyn, ik kom van de IJsselvallei en ik zit in groep 8 uit Vezen. Ik ga uit het boek voorlezen Floor regelt een feestje. En de schrijver is Marion Hofman. In het boek staan eigenlijk allemaal korte verhaaltjes, dus het is geen langdradig verhaal, zeg maar. Dus, en die verhaaltjes hebben ook allemaal een titel. En ik ga uit het verhaaltje voorlezen. Je moeder mag nooit zomaar iets beloven aan iemand die je bijna niet kent. En Floor, ja, zo heet het meisje, die heeft ook een vriendin, die heet Margreet. Ze heeft ook een broer, die heet Kees. En ze heeft natuurlijk ook een vader en een moeder. Dus ja, ik ga nu lezen. Kees en ik zitten aan de keukentafel en we zien allebei dat mijn moeder een beetje een vreemd lachje op haar gezicht heeft. Ze smeert boterhammen aan het aanrecht. Wat is er met mama? Sist Kees naar mij. Hoe kan ik dat nou weten? Fluister ik terug. Mijn moeder komt naar ons toe en zet de boterhammen voor ons neer. Ik zie dat dat rare lachje nog steeds niet van haar gezicht verdwenen is. Ik heb een verrassing voor je, lieverd, zegt ze blij.
Nu krijg ik ook een lach op mijn gezicht, want ik ben dol op verrassingen. Oh ja, wat dan? Vraag ik. Lisanne Frederik gaat trouwen en jij mag bruidsmeisje zijn, zegt mijn moeder. Ze kijkt naar me alsof het de leukste verrassing van de hele wereld is. Ik frons mijn wenkbrauwen. Lisanne Frederiks? Die heb ik heel lang geleden een keer gezien, geloof ik. Maar ik ken haar eigenlijk helemaal niet goed. Haar bruidsmeisje zijn? Nou, dat doe ik dus echt niet hoor, zeg ik vastbesloten. Ik zie het helemaal niet zitten om op een bruiloft rond te lopen waar ik helemaal niemand ken. Mijn moeder had duidelijk een andere soort reactie verwacht. Ik dacht juist dat je het wel leuk zou vinden, zegt ze sip. Lisanne Frederiks is een dochter van een kennis van mijn ouders. Die kennis zien we ook bijna nooit, want die woont veel te ver weg. Ik ben blij dat ik mijn moeder heb duidelijk gemaakt dat bruidsmeisje zijn niets voor mij is en neem tevreden een hap van mijn boterham. Maar mijn moeder laat het hier niet bij zitten. Nou Floor, dan heb je pech gehad. Ik heb namelijk al gezegd dat je het leuk vond. Dus we gaan volgende week een jurk passen, zegt ze. Kees schiet in de lach. Er vliegen stukjes brood door de hele kamer. Haha, ze heeft het al beloofd, Floor. Pech gehad. En jij mag ringendrager zijn, zegt mijn moeder tegen Kees. Kees stopt meteen met dat irritante gelach. Wat? Schreeuwt hij boos. Ik ken dat halve mens niet eens. Mijn moeder snijdt op haar gemak haar boterham in stukjes. Net alsof ze helemaal niet doorheeft dat de twee woedende kinderen bij haar aan tafel zitten. Ringendrager en bruidsmeisje zijn twee hele belangrijke taken voor een bruiloft. Ik vond het gewoon een eer dat ze aan jullie heeft gedacht, zegt ze rustig. Jij mag niet zomaar dingen beloven, roep ik boos tegen mijn moeder. Kees is het met me eens. Je bent een gemene moeder, roept hij erachteraan. Mijn moeder haalt haar schouders op. Jullie gaan het vast hartstikke leuk vinden. Het wordt een prachtige dag en jullie krijgen gratis nieuwe kleren. En Lisanne is een hartstikke lief mens. Ze werkt met gehandicapten. Het kan me allemaal niks schelen. Ik ken Lisanne helemaal niet, maar toch vind ik haar stom. Waarom vraagt ze ons voor al die stomme werkjes op haar bruiloft? Kent ze soms geen andere kinderen? Een week later moeten Kees en ik mee naar een bruidswinkel om bruidsmeisjesjurken te passen en ringendragerpakjes te passen. En denk erom, gedraag je een beetje, waarschuwt mijn moeder. Dit is een hele dure bruidsmodezaak. Kees en ik lopen met tegenzin achter mijn moeder aan naar binnen. Daar staat een lange vrouw al op ons te wachten. Ze heeft een meetlint om haar nek en een speldenkussentje aan haar pols. Ha, daar zijn jullie. Ben jij Kees? Vraagt ze meteen aan Kees. Kees knikt en de mevrouw zegt dat de kleren al in zijn pashokje hangen. Maar dat hij voorzichtig moet zijn, want er zitten nog spelden in de mouwen en de broekspijpen. Mijn moeder en ik zitten op het bankje tegenover het pashokje. Het duurt lang. Kees is een langzame aankleder. Eindelijk zien we het gordijn bewegen. We zitten meteen rechtop om te kijken wat hij aan heeft. Maar als ik zie wat Kees aan heeft, schiet ik direct in de lach. Mijn moeder vindt het helemaal niet grappig. Prachtig, Kees, zegt ze slijmerig. Goedenavond, mijn naam is Esther Horst van de Dominee Vermaasschool uit Wapenveld. Het boek wat ik heb gekozen heet Dirkje Bakkers, brandnetelspecialist. De schrijfster is Tosca Mente en de illustrator is Ellie Hees. De hoofdpersonen zijn Dirkje Bakkers, oom Griep en tante Fop. Ik heb dit boek gekozen omdat ik vaker boeken heb gelezen van Tosca Mente en zij schrijft altijd hele grappige en spannende boeken. Het verhaal gaat over een jongetje, Dirkje Bakkers. Hij woont zijn hele leven lang al bij zijn oom Griep en tante Fop op de brandnetelplantage. Zijn oom en tante zijn verschrikkelijk, maar gelukkig heeft Dirkje één vriendin, de geit Sik, die later ook nog een babygeitje krijgt, Sokkie. Oom Griep is al heel lang bezig om een reuzenbrandnetel te kweken, want als hij die gemaakt heeft, wordt hij heel erg rijk en kan hij de wijde wereld in. Maar het lukt hem steeds niet. Dirkje doet ook een poging en hem lukt het wel. Oom Griep is woest en maakt zijn brandnetel kapot.
Hij moet opnieuw een reuzenbrandnetel maken, maar hij weet niet meer precies hoe hij dat nou gedaan heeft. Hij kweekt de ene nieuwe plant na de andere. Dan gaat het helemaal fout. Het wordt zelfs levensgevaarlijk voor Sik en haar kleine gaatje Sokkie. Luister maar. Dus jij hebt een tweede reuzenbrandnetel gemaakt, herhaalde oom Griep. Ja, zei Dirkje, en ineens klaarde zijn gezicht op. Maar dan is het gelukt, riep hij. Ik heb een reuzenbrandnetel gemaakt, dus gaan jullie Sokkie niet opeten. Dirkje begon te juichen. Hij schreeuwde en danste en gilde het uit. Ik heb een reuzenbrandnetel gemaakt. Sokkie is vrij. Hoera, hoera. Mag ik het sleuteltje van de kooi van Sokkie? Mag ik hem openmaken? Dan blijven jullie zo lang hier. Het is gelukt. En toen sprong hij van vreugde zo hoog als hij kan in de lucht. Nee, zei oom Griep. Nee, Dirkje stond stil. Zei u nee? Verward keek hij naar oom Griep, die op zijn dooie akkertje om de reuzenbrandnetel wandelde. Oom Griep voelde aan de reuzenbloemen en de reuzenstekels. Ja, ik zei nee. Je hebt tegen ons gelogen, zei hij. Je zei dat je een nieuw soort had ontdekt met blauwe vruchten. Dat is ook zo, zei Dirkje zenuwachtig. Ik had deze reuzenbrandnetel nog niet gezien. Maar daar geloof ik geen drol van, zei oom Griep. Jij wilde die schep om deze reuzenbrandnetel uit te graven en te verstoppen. Je wilde deze reuzenbloemetjes drogen en dan wilde jij met die reuzenzaadjes weg. En je wilde ons hier laten zitten. Dat is niet waar, riep Dirkje. Hoe kan ik dit nou verstoppen? Die schep was voor mijn blauwe vruchtenbrandnetel. Dat lijken wel bramen, zei tante Fop. Maar wacht eens even, dan heb ik hem door. Die snotzak heeft stiekem twee nieuwe planten gemaakt. Een reuzenbrandnetel en een braambrandnetel. En dan wilde hij allebei mee vluchten. Heb ik gelijk? Nee, tante Fop, echt niet, zei Dirkje. Je liegt, snauwde tante Fop. Je bent een gemeen stiekem jongetje. Je wilt altijd alles voor jezelf. Maar dat had je gedacht. Deze bramen zijn van ons. Nee, niet doen. Blijf af. Ze zijn gevaarlijk. Niet opeten, riep Dirkje. Oom Griep en tante Fop luisterden niet en keken hebberig naar de bultige bollen. Plop, hik, deden de bramen. Tante Fop deinsde geschrokken achteruit. Wat is dat? Plop, hik, plop, plop. Ze groeien heel snel, net zoals die reuzenbrandnetel, zei Dirkje angstig. Blijf eraf. Zoiets heb ik nog nooit gezien, zei oom Griep gretig. Ik ook niet, zei tante Fop inhalig. Begerig staarden ze naar de nog steeds groter wordende vruchten. Luister nou, ze zijn eng. Ik wilde ze begraven, zei Dirkje. U heeft nu een reuzenbrandnetel. Daar ging het om, die heb ik gemaakt en daarom mag Sokkie los. Dat heeft u beloofd. Beloofd? Mijn kont, zei oom Griep. Je hebt ons bedrogen. Ik denk er niet aan door dingen te begraven. Het is een wonderbraam. Eén zo'n plant is genoeg voor 10 liter sap. Wat zeg ik? 100 liter. Ik heb een veel beter idee. We slaan twee vliegen in één klap. We verkopen de zaadjes van de reuzenbrandnetel en van de braambrandnetel. Nee, we kunnen die vruchten echt beter begraven, zei Dirkje wanhopig. We moeten die hele brandnetel omhakken. Omhakken? Oom Griep sloeg bulderend van het lachen op de knieën. Nou is het genoeg. Pluk die vruchten, zei tante Fop. Dan maak ik vanavond brandnetelbramensaus voor over het geitenvlees. Geitenvlees? Welk geitenvlees? Dirkje verslikte zich. Van die kleine, grinnikte tante Fop. Die hebben we nu niet meer nodig. We hebben jou geholpen door die kleine in de kooi te zetten. Daardoor heb jij ineens toch onze reuzenbrandnetel gemaakt. Dus die kleine, die kan weg. Dirkje wankelde alsof hij een klap in zijn gezicht had gekregen. Gaan jullie Sokkie opeten? Vroeg hij vol afgrijzen. Wilt u weten hoe dit boek afloopt? Lees dan snel. Hartelijk dank voor uw aandacht. Hallo allemaal, ik ben Suzy Wilson, ik ben 11 jaar en zit in groep 8 van Het Talent. Ik ga voorlezen uit Gruwelijk Grappige Griezenverhalen. Gruwelijk Grappige Griezenverhalen is geschreven door Joshua Douglas, Tosca Mente en Manon Sikkel. Ik heb dit boek gekozen omdat ik het leuk vind om gruwelijke maar toch grappige verhalen te lezen. Mijn hoofdstuk heet Knobbeltjesdag. Knobbeltjesdag is een traditie in Vierlanderveen. Op die dag komen de kinderen met de grootste puisten naar het dorp. Daar moeten ze proberen zoveel mogelijk van de inhoud van de puist op een spiegel te krijgen.
En diegene wint. De 100ste knobbeltjesdag zou een enorm feest worden. Het had in alle kranten gestaan en mensen kwamen van ver om te kijken. Er zouden zelfs televisiecamera's zijn. En er was een superhoofdprijs. Een reis naar Canada. Naar Canada, zei mijn moeder verrukt. Daan, wat een geluk dat je nog net 10 bent. Die reis moet ik gewoon winnen. We hebben al 3 jaar pech, maar dat is nu voorbij. Hier is je eerste portie chocola en aardbeien. Ik keek naar de chocola en probeerde het zo lief mogelijk te zeggen. Ik doe liever niet mee, mama, zei ik. Niet mee? Mama fronste. Waarom niet? Dat was een moeilijke vraag. Ik had sinds 2 maanden een beetje verkering met Viola en ik had haar al een keer gezoend. Heel kort, maar wel echt, op haar zachte gezicht. Maar dat ging ik niet zeggen. Laat iemand anders maar winnen. Ik vind het misschien een beetje vies. Vies? Het is een traditie. Tradities zijn juist mooi. En Canada. Mama vertelde vol vuur dat het een reis was van maar liefst 4 weken waarin ze zelfs beren zouden zien. Alles werd betaald door Freek van Klammerzoon. Freek had vroeger 4 keer meegedaan en 4 keer gewonnen. Dat betekende dat hij nu sponsor was van Knobbeltjesdag en geld gaf voor het feest en voor de vakantie naar Canada. Maar ik wil die puisten niet meer, zei ik. Waarom nou niet, zeurde ze. Dit is onze laatste kans. Ik klemde mijn lippen op elkaar. Ik ging haar echt niet vertellen van Viola. Maar daardoor bleef ze maar aandringen tot ze zelfs boos werd. Doe niet zo kinderachtig, Daan. Ik wil niet dat je het weer voor me verpest, zei ze scherp. Maar mama, Daan. Dus ik ging toch de chocola en aardbeien en speklapjes met friet eten. Maar opeens had ik geluk. Er gebeurde bijna niks. Ik kreeg wel een paar puistjes, maar dat waren mini-pukkeltjes, waarmee ik geen schijn van kans maakte. Ik ben er vanaf, riep ik dolblij. Ik krijg geen puisten meer. Het is over. Hoera! Dat is helemaal niet zeker. Misschien moet je meer chocola, bedacht mama. Nee, echt niet. Het is over. Maar ze was onvermurbaar en stopte me helemaal vol tot ik er misselijk van werd. Ik moest ook nog slagroomtaarten gaan eten en kroketburgers en hele kippen zonder kip. Alleen die buitenkant bedoel ik, van die vette vellen. En dat allemaal voor Canada? Dat snapte ik echt niet. Heel veel mensen gaan nooit van hun leven naar Canada. Dus zo erg was het niet als ik niet won. Maar dat vond zij dus wel. En toen, een week voor Knobbeltjesdag, toen de chocola mijn neus uitkwam en ik echt misselijk was, zei ze eindelijk dat het niet meer hoefde. Goed dan, gaf ze toe. Het hoeft niet meer. Ik sprong een gat in de lucht. Dankjewel, mama, jubelde ik. Ik had het heus wel gedaan, maar ik heb geen puist, dus het hoeft niet. Fijn. Mama was zelf duidelijk helemaal niet blij. Het spijt me, zei ik opgewekt. Als ik er per ongeluk toch nog een krijg, doe ik mee. Beloofd. Maar die krijg ik niet, ik krijg nog meer een puist. Hoera! Mama pakte mijn gezicht, wreef over mijn mini-pukkeltjes, krapte er per ongeluk een paar open. Sorry, zei ze. Goed dan, vanaf nu eet je alleen nog maar gezonde dingen. Mama hield zich aan het woord. Ze ging naar de markt en kwam thuis met tassen vol seizoensgroenten en allerlei raar fruit om mijn speklappenvet weer zo snel mogelijk weg te krijgen. En dat was dat, dacht ik. Uh,
De winnaar, de jury was unaniem. Laat ik dit voorop zeggen. Vorig jaar hadden we het heel moeilijk als jury even. Ja, Joost, dat was heel moeilijk. Maar we zijn er ook uitgekomen toe. Maar we waren nu heel snel en unaniem van mening met elkaar dat Rosalind Mulder... Hoe vind je dat? Leuk. Nou, van harte gefeliciteerd. Mooi dat zo'n beker. Mag ik trots op zijn. Maar jullie hebben het allemaal geweldig gedaan. Geweldig. Het was hoog niveau, echt hoog niveau. En er kan er maar één winnen. En dan mogen we allemaal nog een keer een geweldig applaus voor geven.